eigenlijk zijn vanaf toen mijn oogschellen zeg maar, zijn afgegaan. Weet je, dit is geen sprookjesboek van 2000 jaar oud. Dit is gewoon echt en het leeft. Hoi, ik ben Joël en ik ben tot geloof gekomen door het kijken van The Chosen. En dit is mijn verhaal. Ik was een jaar of 12 toen mijn ouders gingen scheiden. En toen was eigenlijk de vervolgvraag van, joh, ga je met je vader mee, of wil je bij je vader gaan wonen of wil je bij je moeder gaan wonen? Ja, mijn moeder die bleef in Den Bosch en ik ging net naar de middelbare school en ik wilde dus, ik zat helemaal niet op te wachten om nieuwe mensen te leren kennen, een vreemde omgeving. Dus toen ben ik bij mijn moeder in Den Bosch gebleven. En toen werd het contact met mijn vader ook werd gewoon minder. Dus hoe ouder ik werd, hoe ga je gewoon, zoals denk ik veel tieners, je gaat experimenteren, je gaat je grenzen opzoeken, je grenzen verleggen. Met name dat blowen, daar had ik wel zeg maar, echt last van. Als in, dat werd echt hardnekkig op een gegeven moment, dat ik daardoor gewoon mijn dagelijkse dingen niet meer goed kon doen. Ik werd daar wel hoe zeg je dat? Een beetje uitzichtloos van. Ik was uiteindelijk zo met mijn studie. Ik moest nog te veel dingen inhalen en ik wilde toch niet met mijn studie gaan doen. Dus toen heb ik maar besloten om te stoppen en maar te gaan werken. Ben ik op een kantoor beland. Toen ben ik iets gaan doen wat totaal niet bij mij past. Ja, wel een next low zeg maar eigenlijk. Nou, op een gegeven moment was ik dus in Den Bosch, liep ik over de markt. Er stond daar dus een bijbelbus. Dus toen ben ik eigenlijk met hun in gesprek gegaan. En waar ik in eerste instantie dus een beetje wilde prikken en wilde voelen, liep het uiteindelijk het gesprek toch heel anders. Ja, toen stonden ze heel open voor een gesprek en uiteindelijk liep ik weg met een pocketbijbel met daarin het Nieuwe Testament. Mijn stiefmoeder had me vroeger ook ooit gewezen op The Chosen, dat ze dat wel een serie vond voor mij om eens te kijken. En goed, ik had dat toen de tijd wel eens een aflevering van gezien, maar dat was voor mij dus wat ik zei, fictie en dat stelde, ik kon dat niet echt rijmen. Dus toen ben ik thuis weer verder gaan kijken in The Chosen. En toen kwam er dus een scène over Melech. You must be Melech. I am. You're the teacher. I'm Jesus of Nazareth. These are my students. En Jezus kwam daar aan met zijn volgelingen en nam eten mee. Niet alleen nam hij zelf eten mee, maar ook werden de akkers van die beste man ingezaaid. Ja, en die begreep er helemaal niks van. En dat vond ik, of tenminste iets in die scène raakte mij heel erg, omdat ik dacht van, weet je, ik herken mijzelf ook wel in Melech. Niet dat ik mensen beroofde of dat soort dingen, maar ik leefde wel heel erg zonder God. If you knew who I am, you would never have helped me. That's not true. Toen ik dus zag dat de liefde van God en ook de genade van God om zijn akkers in te zaaien, met hem te gaan eten, iemand die totaal dat niet eigenlijk verdiend had. Why me? The shepherd leaves the 99 on the mountain to search for the one that went astray. Nou, ik de serie ook op pauze heb gezet en toen ben ik in gesprek gegaan met God. Dat ik zei van, het is gewoon niet gelukt zonder u. Heer, als u er bent, als u echt bestaat, dan wil ik mijn leven aan u geven, want ik heb u nodig. Nou, en vanaf dat moment voelde ik me echt alsof er een warme deken over me heen werd getrokken. Of alsof er een jas werd aangetrokken. Zeg maar, ik voelde een innerlijk gevoel van rust en vrede. Echt een gevoel wat ik nog nooit eerder had ervaren. Nou, en eigenlijk zijn vanaf toen mijn oogschellen zeg maar, zijn afgegaan. Weet je, dit is geen sprookjesboek van 2000 jaar oud. Dit is gewoon echt en het leeft. En ik heb zojuist een aanraking gehad van. En dat moment zal ik nooit meer vergeten. Toen heb ik mijn vader meteen een appje gestuurd van, joh, er is iets gebeurd, kunnen we even bellen morgen of zo. Dus de volgende ochtend hebben we meteen gebeld, want ik had echt zoiets van, joh, ik wil dit van de daken schreeuwen, weet je wel. Ik had echt zoiets van, joh, dit wat ik heb meegemaakt, dit moet iedereen horen en iedereen weten, want het is bizar. Nou ja, wat ik denk ik The Chosen heel geschikt maakte voor mij was dat het soms in de Bijbel, met name toen, soms stoffig kon zijn of zo. En ik denk dat The Chosen die laat ook echt de bepaalde karaktereigenschappen zien. Het krijgt gewoon veel meer kleur, kun je het eigenlijk zeggen. Alsof je van zwart-wit televisie ineens naar kleurentelevisie gaat. Ja, het neemt je gewoon echt mee naar die tijd en naar hoe het ook voor die mensen geweest moest zijn om met Jezus op te trekken. Ja, ik denk dat een van mijn favoriete karakters is wel Matthäus. Ik vind dat, hoe hij dat speelt heel goed. En je merkt ook, je ziet ook de ongemakkelijkheid soms erin en dat zwart-witte. En het is echt leuk. Als iets niet strookt in zijn hoofd, dan maakt hij dat ook kenbaar. En dat is hilarisch. Ja. Ik denk dat het voor heel veel niet-gelovigen een mooi opstapje is om in ieder geval kennis te maken met, wie is Jezus, wie was hij. Ik ben ook heel erg benieuwd naar het nieuwe seizoen.
Dus ja, ik kan niet wachten tot die volledig op de app staat.